Wat dit betreft heb ik heel veel geduld. En ik denk dat het ook goed is als je een paar schroefjes bij jezelf los gaat zitten. Fantasievol creëren met plantmateriaal, zo noem ik het. Dit binnen de magische veeën van het magische toverbos. Deze is kleer. Ik ben altijd al om het creëren. Dat vind ik gewoon heerlijk. Daar word ik heel gelukkig van. Ik maak ze al zolang dat ik me heugen ken, maak ik miniaturen van objecten die voor mij een dierbare herinnering hebben. En ik ben erg begaan met de natuur. Zo, ik heb hier bijvoorbeeld een stukje van een amarant. Dat heb ik litten droegje. Dat zie je het in een bos bloemen wat ik hier kreeg van mijn zoon. En dat vind ik er dan heel mooi uitzien. En dan hing ik dat te droegje. En dan weet ik dat een keer geen broekje zit binnen de zaaddoosjes van een leeuwenbekje. En dat had al een gezichtje. Ik wil zo graag een liefje aan. Hier heb je dat gezichtje van het leeuwenbekje. Ik heb een mutsje van de papaver die ik kreeg er midden hier knipt. Is het wel? Die, zo. Een jurkje of een mantel van de amarant. En vleugeltjes van de esdoorn. Als je die in de lucht gooit, dan valt dat zadel als een helikoptertje. Nou, dan is dat deze kaart. Nou, en ik ben toen... dit is de lievelingsknuffel van mijn zoon. En die broekt hij nou niet meer? Die broekt hij net meer. Nee. Het voelt zo schattig. Ja. En het is zo'n leuk jongetje. En die hier hem altijd mee. En die ga ik dus ook in het lied snijmaken. En dat ga ik hierin. Dat zal ik hem pakken. Oeh. Nee, dan gaan we even chauffeuren. Zo, dit ga ik al een keer maken. Dat zijn lievelingsknuffels van mijn band. En een paar fantasiebeestjes. Het is van stof, die lietse dingetjes? Ja, dat klopt. Nee. Ja. Hoe is dat dan maatje? Ja. Met een hele protte wilskracht, want ik woe en ik zoer deze knuffel van Joran naar meidje. Ik wist eigenlijk ik net hoe, maar ik begon maar gewoon. En uiteindelijk ben ik dat stof gaan kneden en dan weer naaien. En uiteindelijk, na meerdere herhalingen, ja, want het is ik wel eens misgang. Maar ik kreeg zo lang tot dat lukt. Ik kan samen 2,5 maand bezig wezen met een miniatuur. Zo, dit is de boekenkast bij mijn dochter op een kamer. En ik ga al die boeken, één voor één, maken. In het lied snijmaken. Ja, en ik denk echt wel eens, van wat doet dit nou? Waarom doe ik dit? Want het is ik verschrikkelijk af en toe. Dat ik denk, oh. Maar ja, het maat. Dat maat. Ja, het maat gewoon. Maar dit is gewoon hobbymatig. Dit is net in werk. Nee, het is wel een dagelijks... als ik er net mee bezig ben, dan denk ik er wel aan. Oh ja? Ja. Het is echt het is deel van mijn leven. Waarom miniatuur? Ja, dat is een soort van afwijking van mij. Ik weet het net. Ja? Ik weet het net. Ja, ik ga een hoes maken. Ooit toen ik voor het eerst op mezelf ging wonen. Toen ben ik in een ontzettend leuk hoes. We moesten niet gauw weer verhoesje. Maar dan moest ik dat hele leuke hoes achterlaten. En ik wilde me eigenlijk meenemen. En dat ga ik dienen, want ik ga me in het lied snijmaken. Nou dat, dus ik ken daar trouw ik dingen wat behapbaarde meidje of zoiets. En het wat langer bij me houden. Het is moeilijk loslaten. Die psychologie zit er misschien wel achter. Hoe is het zo om hier te exposeren? Ja, ik vind het fantastisch. Ik vind het echt een hele eer. Ik ben er heel blij mee. Dit is al de 5e keer dat ik hier mee sta.
met het magische toverbos in de etalage en volgend jaar weer. Of nee, dit hier. Het is alweer het naar hier. Maar is dit in die dream dan? Dat ze het ergens deelzest en dat mensen al je zin kennen? En mijn droom is echt dat ik dit kan meidje. Dat ik gewoon kan meidje wat ik wil. En dat het dan ook weer lukt. En ja, dan is het een kers op de taart dat hier mij staan. Deze keer is het eind november hier al komen en het duurt ongeveer tot eind februari. Ja. En dan kan alles weer naar huis. Dan gaat alles weer naar huis, het heerlijk ben keer me weer vol.